Het ijs van aanroene winter bracht net alleen een soort wille, maar ook een soort verwoenings. Als je eerder op het ijs vallen, binnen je dreig te berikken voor de helpdiensten. Dan is het vaak zo dat er een rioolbeheerder van ons bij is. Die skillet dan ik hier niet waar natuurlijk. En dan proberen wij zo dicht mogelijk op de ambulancedienst zo dicht mogelijk bij het ijs te komen. Ja, en dan met hulpmiddelen of improviseren wordt het slachtoffer naar de ambulance gebracht. De gebroekelijke onrietieren op de dik worden op het ijs lang net hellen. En dat wilst het gevaar van de kjeld vaak nog grutter is als die van de verwoening zelfs. Ambulance Zwaar-Friesland had eind vorige winter deze sneeuwscooter kocht. De kan een brancard vastmaken worden. Tak om winter wordt er maar proefdraaid. Die sneeuwscooter die komt te staan afhankelijk van waar op dat moment natuurlijk ijspret is. En tijdens de Elfstedentocht maken we zo'n groot plan dat we dan in een groot verband gaan kijken wat we waar gaan inzetten. Als de sneeuwscooter goed voldocht, komen er mogelijk meer bij. Wat de ijswegencentrale van Snits, Drielts en Wien-Britse onbelangt, krijgt elk rayon een sliede mooi brancard. Zij stellen dat nije weken voor bij de jaarlijkse vergadering van het Frieske Ijsboen. Het liefste hebben wij natuurlijk meerdere. We hebben een heel groot gebied. Het Hegema, de Org is te bereiken. Ik omsnits in het wetter. En zodra er een gewonde is of wat dan ook maar, kind die pakt worden, wachten we op de ambulance en dan kan de brancard erop en dan kunnen we zo het slachtoffer vervoeren. Ambulance Zwaar-Friesland is blij dat de ijsmasters mooi tinken over de helpverlening. Maar zij willen zelfs de coördinatie in de hand houden. Wat wij natuurlijk willen voorkomen is dat ze vanuit zichzelf met patiënten gaan slepen in alle goede wil. Maar dat willen we graag zelf coördineren. Ook de brandwacht is dwaande maar een eigen plan. Alle ideeën van verbetering worden besjoen terug de veiligheidsregio Friesland.